Behoren 16-jarige jonkjes. Nou, En niks verloren, hè? en dan niks verhoren, hè? Hetzelfde domme praat. Nou, deze is van Vijgen. Dat is wel even verschillen, hè? Wat is dit voor moment? Nou, er zijn 12 van onze vrienden ben helaas peren leden verstand. En nou, dat is een beetje om aan hen te denken. En, nou, vind ik wel een mooie bedenking. Om dat een beetje in eer te houden voor de jongens. Dus ja, dat doen we al hier. En dan gaan we er al in te springen. En dan, dan hebben we er even over aan. Wat oude herinneringen op Helly. Ja, het is gewoon een maatgroep van alle levensschool al. Dus ja, we zitten maar in de klas, we zitten maar op voetbal. We gaan snel jongens maar op en uit. Nou ja, dit is gewoon een beetje ontstiend. Snel bij PSG gingen we net zo dat waren. We kunnen wel in Polstok springen. Nou, en Zuid-Walen hebben we dat een keer niet. En op een andere manier dat alle jaren sabbat. En nou, we doen dat steeds, dat 40 jaar. Dus, het is geweldig, in de toestand een bakje thee en dan gaan ze overal over in de pols en dan gaan we hier al heen en dat namelen. Dat we eens oefend leert. Hier hebben wij het polstok springen wat leerd. Ja. En, Dit had net oer. Nee, ja, dat klopt. Direct kwam dus Je kunt zo rustig direct houden. kwam dus de wifi, dat is een behoorlijke grut. Nee, dan vallen sommigen ik oud, denk ik. Ja? Ja, dan gaan de meeste met de boerenplonsjes er doorheen. Hè. Oké. Dus dat is je hem direct levensjes. Ja. Ja. En jou ging er met mij? Hé, nee. Nou. Nee. Tijden het tijden, zeg ik altijd. Alle hier niet, hè? Ja, daar ben je hier. Benny, hebben jullie geen pepermunt? Ja, zeker. Dat is wel. Helemaal 4? Pepermunt? Lekker editie. Dat bedoel maar trouwens. Piepermuntje. Alle jaren hebben we er al. Ja. Wij denken hij viert Ja, je bent van de piepermuntjes. Nou, even een muntje, ja. Hij is er ook maar een gereformeerde vrouw. En dan krijg je al het pepermunt maar weer. Als je door Christen hier. Oh, nou, De cameraman hier. Dirk, ja lekker joh. Stroom op, ja, denk om een bal. Wat is nou de tactiek? Nou, gang horen. En daar heb ik het, dat is mijn grootste vijand. Jongere man ben al wat sneller. Ja, hè? Ja, moest al een beetje springen, hè. Een beetje onderdraven komen. Want anders, dan rest het net op. Dit is gewoon vrij groot, hè. Ik ben weer hier. Hier even een biertje. Bierken, een stukje taart. Een stukje taart, nou 40 hier, maar 4. En dan is het bier eigenlijk belangrijker dan de taart. Maar ja, dat is altijd wel lekker hè. Ja, maar alles is nog droeg. Alles in het droog. Nou, je hebt het net filmen, dat is gewoon haast mis. Ik zet er een pols in de wal. En toen zei Nico, die helpt het net, maar toen hel ik het kreeg. Dus gelukkig al. We gaan erop te springen, ja. Ja, dit is een rondje hoor. Dan hier weer een gezellig zitten en dan gaan we naar het café daar. Ja, dat is een mooi weetje. Ik ben hier in Uithoorn, dus dat is onder Amsterdam. Maar ik heb altijd dit een beetje jong aanhouden. Maar wat maakt deze club zo hecht?
Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Wij zijn met elkaar opgegroeid gewoon hier in het dorp. Gewoon een 16-jarige jonkies. Nou, En niks verloren, hè? en dan niks verloren, hè? Hetzelfde domme praat. Ja, alweer een ander verhaal van vroeger. Ja, hè? Al die een haast hetzelfde verhaal. Maar, Het is gewoon even een manier om iets te doen. Dat je net direct de kroeg in doet machinaal. Want dat houden ik net zo lang meer vol. Dus, nee, nou ja, vroeger maakt het net eruit uit. Dan gaan we polstok springen, gaan we ergens in de kroeg zitten. Daar weer weer om. En dan gaan we in een café in Blauwhuis gewoon nog verder. Maar dat wil net mee. Hè. Dus,